Ik ben Harm Wolters en ik ben geboren op 2 september 1937 in de gemeente Haren in Noord-Laren. Daar ben ik even 1 jaar gewoond en toen zijn we verhuisd naar Tuindorp. Jij hebt een groot aantal films naar de filmbank gebracht. Ja. Jaren wat geleden al, toen kwam jij met het verhaal van ik heb veel gefilmd op dubbel en super 8, dacht ik. Ja. En dat is ondertussen verwerkt. Daar heb je ook een schijfje van gekregen. Op de archief hebben ze dat bewerkt. Archief, hebben ze alles bewerkt. Ja. En toen kwam je een tijd later zo van, ja, maar ik heb ook naar videofilm. Ja. En zei van, oké, dat wil me graag zien. Ja. Nou, dat hebben we ondertussen allemaal opgezocht en uitgezocht. Dat is dat zien we, een behoorlijke lijst geworden. Dat is iets van 160 filmpjes, dacht ik. Dat wist hij niet eens, dat er zoveel films gemaakt. Hebben ze niet allemaal gemaakt zelf, hè? Nee, dat is niet allemaal gemaakt. Nee. Maar het grotendeel gaat natuurlijk, heb je gefilmd in de tijd dat je op de Groninger Smalfilmers zat, op de filmclub de Groninger Smalfilmers. En daar heb ik dus niet aan monteren gedaan, want dat kon ik niet. Nee. Dat moest ik nou leren. Maar ik heb bij de Smalfilmclub heel veel geleerd. Ja. Luisteren. En zoals Ed Tietjens en Vera Tietjens, die zeiden van, zo moet je dat doen. Je moet niet te lange filmpjes maken. En we hadden ook nog iemand die zat in de muziek. Die woonde later in Glemmen. En die zei van, als je een film maakt met muziek, zorg dan dat het einde erop staat, zeg. Ja. Begin heb je niks mee, middenstuk heb je ook niks mee. Het einde moet je afwerken met de muziek. Dus je hebt bij wijze van spreken het film geleerd op de GSF. Ja. Zelf een heleboel gefilmd. En dat heb je wel allemaal gemonteerd. Nee, niet zelf. Nee, dit wel. Ja, dit wel. Maar dat is allemaal later gekomen. Ja, dat bedoel ik, ja. Ja, want dat monteren kon ik niet, bij de filmclub niet. Wat was de eerste, wanneer ben jij begonnen te filmen? Wanneer ben jij, heb jij een camera gekocht? Ik heb het begon met een fototoestel. Toen ik tweeling geboren is, dat was in 1965. Toen is eigenlijk een fototoestel, een simpele boekje, zo'n grijs dingetje van, oh, weet ik veel, die kost nu tientje, kost niet ding. En daar heb ik foto's van gemaakt, van die tweeling. En die zijn ontwikkeld. En ik heb ze bekeken. Ik dacht, wat zijn daar voor foto's? Ja. Was zo waardeloos. Ja. Dus ik zei van, dit gaat niet door verder. Nee. Het wordt beter. Dus we hebben andere fototoestel kunnen kopen. Ik geloof van Jan Vijglander gekocht. Een goede. En later hebben we weer een. Maar toen filmde ik nog niet hoor. En toen op een gegeven moment kwam ik in contact met Gerrit Smeet. Hij zei: ik ga filmen. Zei je. Ik zei: wat is dat dan? Ja, moest wel meekomen. Hij zei: dan kan je het zien. Dus ik ben een keertje meegegaan met Gerrit naar de filmclub. In de stad was dat, ja. Ja, in de stad. En toen zei ik, ja. En ik dacht, oh, dat is mooi werk. Maar ik zelf kon ik dat niet, hoor. Je maakte alleen maar foto's toen? Ja. In het begin? Ja, en toen op een gegeven moment heb ik een filmtoestel gekocht. Ook weer een verkeerde. Nee, slechte. Tweedehands. Hele slechte, dus. En nou, het resultaat was heel slecht, dus. Hè. En dan. En Gerrit zei, ja, we gaan alleen monteren. Ik zei, nou, hoe moet dat? Dat was nou super raar films, hè? Hij zei, oh, je bent met super raar begonnen. We zijn met super raar begonnen, ja. Welk jaar weet je nog ongeveer wanneer dat was? Nee, nou, dat is ellende. Nee, dat weet ik ook niet meer precies. Maar in de jaren 70 of zoiets zou kunnen. Maar je bent dus op de club gekomen door Gerrit? Ja. Gerrit heeft jou een keer meegenomen. Ja. En toen dacht je van, nou, dat lijkt me mooi. Ja, maar er zijn allemaal van die dure heren. En dus, nou, liep je met een boog om toe en zei van, nou, allemaal mensen met geld. En die voorzitter van ons. Dries Hendricks. Nou, die zag me helemaal niet zitten. Ik was gewoon een snotneus, ja. En er waren nog meer van die zouden. En toen waren er later een paar van die mensen die zeiden van, oh, Reem, Wim
Die tandarts en Guus Scheubels. En die andere, hoe heet die nummer, Björn Tulp. En die zei, oh ja, probeer, kom maar eens, we gaan je wel eens een keertje helpen. En die hebben me een beetje geholpen, hoe het moest. Yeah. Maar ja, toen kon ik nog niet filmen, toen nam wel materiaal op, maar het was allemaal nog niks. Ik hoorde er eigenlijk niet bij. Waarom niet? Ja, verschil. Ja. Ja, dat dacht je zelf, hè? Ja, ja. Maar dat was natuurlijk niet zo. Nee. Ik bedoel, iedereen is gelijk en iedereen had een hobby. Ja. Alleen, sommige heren die hadden wat meer geld. Heel veel meer geld. Heel veel meer geld. En die kon, of ze deden alsof ze dat hadden, maar goed. Dat werkt ook niet, ja, dat zou best kunnen. maar die hadden dus, ja, dat was de elite, zeg maar. En, ja. En Gerrit en jij en nog een aantal mensen. Ja, Gerrit was ook niet rijk, of was ook niet rijk. Nee. Die was ook maar gewoon... En toen heb ik veel later, toen ben we hier in de stad, we woonden wel heel lang in de stad, hè? En toen kwamen we aan de Lorentstraat een boekje tegen van opleiding tot fotoknipbeweging en filmbewerking. En toen kwam ik daar terecht en toen zat er een Fokko Schwarz. Daar hebben we heel veel van geleerd. Ja. Ja, hij zei van Fokko, wat doe jij? Ja, ik zeg, ik film. Hij zei, wat film je dan? Ja, ik zeg, maar ik snap er geen donder van. Hij zei, hoger snap je er geen donder van. Ik zet die films erop. Ik zeg, en dan knip je door. Ik zeg, ja, en dan? Ja, en dan? Ik zeg, en dan is het weg? Nee, hij zei, is niet weg. Ik zeg, maar wat kan je er mee doen? Hij zei, je kan het heen en weer schuiven en weer terugschuiven. En weer een keertje monteren. Oh. En je plakt ze dan weer? Je plakt ze dan weer, maar dat kon ik niet. Nee. En dat heeft hij ons daar op school geleerd. En dan gingen we een uur les voor 2,50 of zo met een kop koffie toe. Wat is dit voor een apparaat? Oh ja, dat is van... Wat moet ik daarmee? Dat is van een cassette recorder. Als ik op cursus ging bij Fokko. Dan zet ik de ding aan in de opname in die periode dat hij vertelde wat er gebeuren moest, hoe het moest. En dan nam ik dat op. Hij zei, schrijf nou hem op, hij zei, wat ik vertel. Ik zei, dat staat er al op. Dat kan niet, zei hij. Nou, ik zei, dat staat er allemaal op die band. Nou, hij zei, iedereen schrijft dat op. Hij zei, jij schrijft niks op. Nee, ik zei, maar ik heb het nou thuis, als ik thuis ben. Ik zei, dan heb ik het op die bandje staan. Ik zei, en dan krijg ik dat naar op de filmcomputer met montage. Ik zei, dan werkt het niet meer. En dan zeg ik, oh ja, hoe werkt dat met dat ding? En dan kreeg ik dat weer terug, Daar was een leraar erbij, zeg maar. Ja, en daar heb ik heel veel leren. Ja, daar heb je ook van geleerd. Wat gebeurde er zoal in die filmclub? Je zat één keer in de 14 dagen, kwam de club bij elkaar op donderdag. Ja. En dan waren er allerlei activiteiten. En ja, de ene keer dan werd er een... vergadering belegd van de bespreking. Heel vaak werden er filmpjes gedraaid die andere collega's gemaakt hadden. Zoals Henk Uyl en Dries Hendricks. En die lieten een filmpje zien. En op die filmclub kom ik even terug. Daar kwamen af en toe ook wel allerlei bezoekers. Ja. Bezoekers. Andere filmclubs die kwamen ook wel. Ja, uit Assen. Assen kwam vaak. Ja, en Leeuwarden. Leeuwarden, Klarenkiemen. Ja. Kleren kiemen, ja. En dan had je de Uitappingedam nog wel. En op die clubavonden, daar gebeuren ook andere dingen. We hadden ook bijvoorbeeld grote feesten. Dat weet ik niet meer. Ik zie bijvoorbeeld een stukje vult. Andries Bruinsma met een heleboel bordjes aan het gooien was. Kan je herinneren? En die bordjes. De eerste man die klaar staat om dat aan de kant te vegen, dat zijn Molters. Weet je wel? Jij was altijd actief. En jij zat uiteindelijk ook in de projectiecommissie. Ja. En jij zorgde er wel voor dat die films gedraaid werden. Ja. Je moet niet denken van dat je helemaal niks deed in die club. Nee. Maar je was hartstikke actief daarin. Ja, ik heb heel vaak projectie gedraaid. Ja. Boven in de, echt in de kamer. Toen hadden wij bij Dries Hendricks in het oude gebouw. Ja. Ja. We hebben heel veel films gedraaid. Ja. Of gedraaid, maar... Maar jij zorgde dat het goed op scherm kwam. Ja, en dan moest je het scherp stellen. Ondanks het gezeur van kader en
Ja, toch? Een scherper, en dat gaan we noemen. Ja. Dat waren de toestanden soms. Ja. Nou, en er zijn natuurlijk een aantal kunstenaars geweest. We hebben glaasblazen gezien. Ja, dat hebben we ook gezien. Ja, dat staat ook op de film. Ja. We zijn op een reisje gegaan naar Emmen en Dierentuin. Dierentuin, dat waren de clubuitjes. Ja. Daar gingen we ook regelmatig. We zijn naar Nienoord geweest. Ja. Bij de filmbank liggen, ik weet niet hoeveel filmpjes, van Beert en Botje. We gingen met elkaar met de boot op, het rijdiep op de Beert en Botje. Ja. En iedereen die maakte een film. En sommigen die maakten heel netjes wat er allemaal aan de kant te zien was. Soms de koeien. En soms zat er een achter op het dek en die zei pop, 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 pop. Die deed gewoon de motor na, bij wijze van spreken. We hebben vreselijk veel gelachen. Maar er zijn van al die, van die reisjes zijn gewoon bij de filmbank, ik weet niet hoeveel filmpjes, nog steeds te zien. Van Harm heeft een filmpje gemaakt. En we zien dus die hele club nog steeds in, zoals ze vroeger dus op dat schip waar we op stap gingen. En waar bijvoorbeeld ook een tekenaar is een keer geweest. Die, ja. Hoe heette die ook? Jesse. Ja, Jesse van Maalwijk. Jesse van Maalwijk, ja. Hij zit nou in Canada, maar die kwam op de club. En die ging van een paar clubleden. Ja. En wie staan daar weer midden in beeld? Ik niet. Ja. Als laatste. Harm wel. Harm wel. En Gerrit Wolters, want die had natuurlijk ook een acteursgezicht, hè? Gerrit had een smoel. Ja. Die pakte ze er altijd uit een film gemaakt werden. Gerrit die kon altijd, altijd. Ja. En in die tijd had ik het idee dat die club minder elitair was. Ja, later wel, ja. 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 Maar ik zie jou bijvoorbeeld ook op een film met Ali Horst, dat jij gesminkt wordt tot koning. Ja. Ja, maar daar zit Gerrit ook bij. Ja, ja, dat klopt. Ja, dat is heel mooi. Ja. Jullie gingen vaak op reis? Ja, heel veel. Ja. Heel veel op reis. Waar ben je zoal geweest? En waar heb je zoal gefilmd? We zijn tot aan de Noordkerp geweest bij de Aldi en ik. Eén keer, ja, met een caravan. Ja. En oude Saab. Ja. Op gas. Op gas. Op gas. En met een caravan, ja. En, daar heb je ook echt bij het monument van de... Ja. Ja, ik heb de film gezien. Ja, is ook echt zo. En dat viel niet mee om dat weer terug te filmen, goed af te werken. Maar, het staat er mooi op. Ja. Het staat er mooi op. En toen later zijn we met de camper begonnen te rijden. En toen kwamen we in Portugal terecht. En toen eerst naar Spanje toe. En toen op een gegeven moment, toen zei ik met Ico en Fien, Ico is ook een filmclubber. Ja. En die, ik zei, we willen naar Gibraltar. Wat moet jij doen? Ik zei, daar moet ik heen. Ja. Dus heb ik zoveel emoties met. Gibraltar, emoties? Ja, ik zei, daar heb ik emoties met. Ja. Ik zei van, wij hebben de oorlog meegemaakt. En die piloten die hier gestrand zijn vroeger, in de oorlogsjaren, die moesten naar Gibraltar toe en daar werden ze opgepikt en dan konden ze weer terug naar Engeland. En hoe ze daar kwamen, daar heb ik dus een paar boeken van gelezen. En die moesten dwars door de Pyreneeën heen, lopende, met of een vrouw erbij, of een meisje, of een vrouw, of een oude fiets en een ezeltje over die berg heen. Ik zei, ik wil daarheen. Want er is een vliegveld waar ze weggehaald werden. En dat vliegveld is er nu nog. Nu nog. Ja. En dat heb ik laatst nog weer gezien. En als een vliegtuig landt, dan gaan de slagbomen dicht. En dan wordt de weg afgesloten. En dan landt dat vliegtuig. Nou, en eventjes later gaan die slagbomen weer omhoog. En dan mag verkeerde weer rijden. Dus het geeft niet zozeer om die apen, maar ik wil zo graag hebben over die, banen van de vliegtuig. En dat heb je ook gefilmd allemaal? Op een gegeven moment toen kwam ik, ik weet niet meer wat, was met ESA, het was een nieuwe heropening van de ESA. En toen zei de baas Elema, ik had nog een hele goede baas van gelukkig, en die zei van, ik wil graag dat je een film maakt, Harm. Ik zei, dat is goed. Dus heb ik die film gemaakt, probeerde hem te maken, met Gerrit geloof ik, aanvankelijk. En dan weet ik niet meer of het nou op Super 8 was, of op filmbandjes. Dat weet ik niet meer zo goed. Maar we stonden op een gegeven moment boven op een
een kantoor bovenop en toen een knietje en toen flikkerde de hele camera naar beneden toe. En flarden natuurlijk, hè. En ja. Die boekhouder die zei van, ik zei, de ding is kapot. Hij zei, haal je een nieuwe op? Ja, ik zeg maar, wat kost dat wel niet? Hij zei, wie heeft er over geld gepraat? Nee. Ja, ik zeg maar, ja, maar ik zeg maar, dat kost heel veel geld. Ja, maar hij zei, daar praat we niet over. Nee, tuurlijk. Op handen, zei je dus zo'n ding. Nee, tuurlijk. Bedrijfsonkosten. Ja, maar wist ik toen niet hoe dat werkte. En toen, hij zei van, je moet een goede op handen, zei je. En toen heb ik gelukkig een, ik geloof van dit toestel opgehaald, een merk met een Canon lens. En daar heb ik iedere keer later ook steeds geluk mee gehad. Koop een camera met een dure lens. Ja. Dan heb je de, misschien wel de duurste prijs, maar je hebt ook de goede kwaliteit. Ja, je hebt er wel over. Maar achteraf mazzel dat die aan de stuk gevallen is. Toch? Achteraf. Ja. De baas zei, ik weet niet meer wat datum dat was, maar het was in september natuurlijk, maar de heropening, of de opening is altijd in september, nu ook weer. En toen zei de baas, hij zei, dan moet die film klaar zijn. Ik zei, dat kan niet. Hij zei, heb ik niks mee te maken. Hij zei, je maakt hem klaar. Met Gerrit toen, hè. En toen aan het knoeien, met een super echt film, plakken en knippen. Oh, wat een werk hebben we gehad. Het is gelukkig dat Gerrit niet meer leeft, of gelukkig, maar... Jammer, ik kan het niet meer vertellen. Nee. Maar hoeveel werk dat we dan hier hebben. Ik denk dat we zo'n beetje achter elkaar 24 uur aan die film gewerkt hebben. Ja, nee, dan is het hard werken, hè? Ja. Maar dat lukte dan toch maar wel even. Ja. Maar later kwamen we elkaar weer tegen. En toen belde jij op van, ik ben aan het monteren met Magix. Oh ja, ja. En dat hebben we jaren gedaan. En af en toe dan hielp ik je even weer. Ja. Om de zaak weer een beetje recht te krijgen. Ja. En daardoor zijn er nu dus een lijst met films die je gewoon nu allemaal afgewerkt hebt, digitaal, en die op de computer staan. Ja. En die we dus nu gaan nemen. Waarvan jij ook zegt van, nou, het is mooi dat het in het archief komt. Ja, dat vind ik wel.